De Dialoog Award 2019 is in de wacht gesleept door het taalcafé van Biblionu Venray. Eshma Darkoui, de winnares van vorig jaar, overhandigde de prijs donderdagmiddag aan Marita Peters van het taalcafé. Dit is geweldig. Dit is een erkenning voor het werk wat we doen. Ja, dankjewel. En wat doet het taalcafé precies? We merkten dat mensen die Nederlands als tweede taal hebben, op een cursus zitten, maar ook zo graag de Nederlandse taal oefenen en daar weinig gelegenheid voor hebben. En daarom organiseren we een taalcafé, dat ze met Nederlandse mensen kunnen praten. Wie zit er aan tafel dan zoal? Er zitten een aantal vrijwilligers aan tafel en er zit een heel gevarieerde groep mensen aan tafel die of bezig zijn met de Nederlandse taal te leren of de Nederlandse taal geleerd hebben, maar daar in de praktijk te weinig mee doen. En dan hier toch iedere week de gelegenheid hebben om te oefenen of de Nederlandse taal te praten. Deze prijs is in het leven geroepen door Venray in Dialoog. Venray in Dialoog is een maatschappelijke initiatief van een aantal Venrays vrijwilligers. 3 jaar geleden in het leven geroepen om aandacht te geven in de maatschappij aan de dialoog, het betere gesprek. Organisaties, vrijwilligers die aandacht geven aan verbindingen, mensen begrijpen, aandacht voor elkaar. En dat wilden we graag belonen met een award om toch mensen in het zonnetje te zetten en te waarderen voor wat ze doen voor de maatschappij. Aan het taalcafé past mooi in dat rijtje. Absoluut, taalcafé is sluit daar volledig bij aan. Kijk, het is allemaal net in een wat andere vorm, maar het idee om elkaar te begrijpen, waar taal ook een belangrijke rol in speelt. Elkaar begrijpen, openstaan voor elkaar, niet oordelen. Dat zijn eigenlijk wel de waarden waar zowel Venray in Dialoog als ook taalcafé voor staan. En hoe uitzicht dat in Venray? Welke activiteiten organiseren jullie bijvoorbeeld? We hebben in de Schouwburg in Venray een tweedaags georganiseerd waarbij we met allerlei culturen en allerlei mensen uit de samenleving in de Schouwburg. Daar heeft Paul Frans ook een steentje aan bijgedragen. Hele mooie gesprekken gevoerd met in totaal een 6-tal tafels. En het thema waar we het over hebben gehad is tradities. Dus zo zag het er dit jaar uit. We hebben het al gehad.